Hey allemaal, de laatste film van vandaag waar we naartoe zijn geweest is de horrorfilm Pet Sematary. Ik moet zeggen, ik denk ongeveer 30 jaar geleden meer hebben we Pet Sematary gezien, de oude. Ja. En dat was voor ons een reden om niet meer naar horrorfilms te kijken. Ja, dat was het einde van de horrorfilms voor ons. Ja, dat is dit niet. Nee. Absoluut niet. Maar dat komt misschien omdat we iets meer doorgewinteld raken. Ik weet het niet. We hebben wat meer... We hebben wat meer vlees op de bot zitten, denk ik. Maar het was een behoorlijk enge film. Ja. Ik snap waarom wij destijds hebben gezegd... na Pet Sematary nooit meer een griezelfilm voor ons. Nee. Dit was echt super eng. Het is naar een verhaal van Stephen King. Ik heb het boek gelezen. En alle elementen van het verhaal kunnen we erin. Het gaat over een familie die gaat wonen in een huis naast een weg waar met grote tankers overheen wordt gereden. Ja, heel en hard. En daar gebeurt iets heel drastisch. En het schijnt dat als je een kat komt te overlijden, is overreden door zo'n vrachtauto. En het schijnt dat daar een of andere kerkhof is. Als je de doden daar begraaft, dan komen ze terug. Maar niet hetzelfde. En ze stinken. Ze zijn wat gemener. Ja. En ze komen niet hetzelfde terug. Nee. Als dan, en dat is geen spoiler, want dit kent iedereen van dit verhaal. Als dan op een gegeven moment de dochter van 8 ook sterft. 9. Nee, volgens mij 8. Ze werd 9e verjaardagfeestje. Ook sterft, ook weer door een ongeluk. Besluit vader, dom, om het kind op dat kerkhof te begraven met alle gevolgen van dien. Juist. Ja. Het duurt even voordat het echt spannend wordt, voordat je daar komt, zeg maar. Ja, het zit een hele beklemmende sfeer in de film. Ja. Een hele beklemmende sfeer. Ik heb tijdens de hele film mijn hart en mijn keel voelen kloppen. Zo beklemmend is het wel. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk... Stephen King is de master of suspense. Ja. En dat blijkt nu ook wel weer. Volgens mij was hij hier blijer mee dan met de vroegere film. Omdat het wat meer dichter bij de boeken zat. Ja. Ik weet het niet, maar ik ben blij dat ik overdag ben gegaan. Ik ook. Ik ben blij dat ik niet door het donker naar huis toe. Nee. Wij gaan naar onze kat. Ja. En we geven de film een punt. Ik geef hem een dikke 9. Maar goed, ja. Ja, ik geef hem een 8, want ik vond het verhaal van moeder niet helemaal uit de verf komen. Vond ik ook een beetje overbodig, moet ik eerlijk zeggen. Maar... Hij heeft een beetje een open einde ook. Zeer open einde. Oké, meer zeg ik niet. Oké. Doei. Bye.